Se nós sabemos que a venida de Cristo está cerca, Als we weten dat de wederkomst van Jezus dichtbij is. então se nós está estima para mirar a venida En als we ervan houden om de wederkomst te zien. nós lo assim muito mais tanto. Tá parando na Lucas 2, versículo 35. Lucas 12, vers 35. Mira pa boso hep ta faha. I pa boso lampinang ta sendi. Laten uw lendenen omgord zijn en uw lampen brandende. I seya manera hombar nang kuta guarda riba nang shong pa ora ku e bolbe di a fiesta di casamento i e bimbati nam por habri pe mesora. En gij wees gelijk aan mensen die op hun Heer wachten, wanneer hij van de bruiloft wederkeert, om hem, als hij komt en klopt, terstond te kunnen opendoen. Ora mi tende di e parti di seya prepara. Als ik luister naar het woord wees gereed, Mi appara quieto e ma pensa mesora de temporada que nós está drentando de. ik stond stil en ik dacht gelijk aan de periode die we ingaan. Nós está bij drenta período de fiesta, We gaan in een periode van feest vieren. de celebração. Van feest vieren. Então ora mi corda com nos costumes nanta En als ik gedenk hoe onze gewoonten zijn, na Corsau vooral, op Curaçao, na Antillas, op de Antillen, nós está começar a preparar turcos de pafo. we beginnen alles van buitenkant voor te bereiden. Nós está começar a sacar mesora, nos hamber, We pakken onze emmers, nós está sacar nos cop, onze schoppen. que turcos que nós mester para nós por assim bom limpeza. Dan doen we een grote schoonmaakbeurt. Passamos sempre bij, nós está até na fim de ano, Want we wachten altijd tot het einde van het jaar para nós assim grote beurt. om een grote beurt te gaan doen. Nós está só para sacar turpanha voor de caixa, We halen alle klederen uit de kasten. papai não com bom bicho inteira. Wat je niet hebt gedragen gedurende het jaar. Você me sora, ok, me tá pondo essa aqui na banda para me botar assim algo de bom vizinho. Dan ga ik iets doen als een goede buur. Me por regalar ende Ik kan persona. iemand wat geven O se eta sirve, dat het wel past. anto de modo que eta me porting algo pe bisti de dia na di fiesta. Zodat zij ook wat kan hebben in de dagen van viering. Também nós sa começa barra tu cortina den cas. We halen alle gordijnen naar beneden. Nós ta hala tur stoel pone den banda. We zetten alle stoelen aan de kant. Kita tapete nan We palaba. halen tapijten om die te wassen. Ti ora é romana ta maneira que tu ta na mi caso na ta se cose. Het lijkt alsof iedereen stil is. En bij mij thuis deden ze dat alleen. Si, que me paso me ta mira tu mi vizinha nan ta me ta batasie. Ik zag al mijn buren dat ook doen. Kultur costa mordo kita. Dus alles wordt weggehaald Pa bam prepara e cas om voor te bereiden voor het huis. pa fim de ano. Voor het einde van het jaar. Pe dia nan di fiesta. Voor de dagen van viering. Então assim nós ta mira, que timbia e cortina bieu, En zo zien we dat de oude gordijnen. se tá bom aí, nan Als die nog goed dalo is. laba, dune bom guma, We wassen het en we strijken het. então nan ta doble pa ora ta quase noche buena pa nan bole pe coloque. En dan zetten we dat klaar voor oudejaarsavond. Então assim, tá para sosso de uma mira malanta como mucha, Zo ben ik opgegroeid. uma mira mi família nan ta Ik zag sie, mijn familie dat e doen. vizinha nan ta De sie, buren die deden dat. diferente conheci, Heel vai veel nan casa. kennissen deden dat. Turente pensava, não há que casa agora que pessoa agora que nós está den a limpeza para fim de ano. Iedereen zegt, kijk niet naar het huis uit, want we zijn in voorbereiding voor het einde van het jaar. Então sempre não por falta e hambre de verf. En nooit kan die verfblik ontbreken. Passou da cuta, mas que morar na porta, bo por isqueiro na lava na lo que da limpi, Ook al kon je de muren misschien wassen en ze bleven goed, botar é kunang que toch passou mang de verf ribache. dan zie je dat ze toch een handverf erop willen zetten. Seja para cambiar color Om de kleur te veranderen of para bole touch up pequedanete. of om het bij te houden. Que mente assim nós mira, Zo o zien wij costumbre não dat a passa de geração para geração.
Zo zien we dat het gewoonten zijn die van generatie op generatie zijn overgebracht. Anto timbianos meson tani comprender, ta di conta te fin ainan ta warapasi. En soms begrijpen we niet eens waarom ze wachten tot het einde van het jaar om dit te doen. Ta di conta den mei den juli orat in vakantie grande ta bayasi. Waarom niet in de junivakantie dat we dat niet gaan doen? Pero assim nós ta mira, ku e preparação, ku nós ta toma tempo, paso nós que pa turrenda ku ta rondo di nós mira, ei, bocasta neti. We willen alles voorbereiden dat iedereen ziet dat je huis goed uitziet. Ku ba preparar pa dia nan di fiesta. Dat je je hebt voorbereid voor de dagen van viering. Ku bo collega nan, família nan, vizinha nan, por bin di visita. Dat je familie, kennissen en iedereen op bezoek kunnen komen. Durante dia nan ku ta liber Gedurende de vrije dagen. Pero no te sei so. Maar niet alleen maar dat. Comerciante nan também mira bom maneira para não pôr assim negócio de dia nan De winkeliers hebben ook gezien dat ze goede zaken kunnen maken in die periode. Que men de botar já kuna inventar tour sorto de maneira que se bom ti moda para pagar cash. Bopo boy tu meri babon. Ze hebben alle soorten dingen uitgevonden dat je, als je niet gelijk kan betalen, dat je ook op de bon kan nemen. Tu sorto de campaña. Alle soorten Tu campagnes. sorto de crédito. Alle soorten Paso kredieten. manantambe tamira eta bon chance panantambe por vende. Want ze, Antona hay una entrada. want ze zien het is een goede kans om te verkopen en inkomsten te verwerven. Pero no es eso. Que no está derecho so. Pero no está hanya tambe ti hora que costan que bo a laga para un tiki, costan com a quebra, por exemplo. Niet alleen maar dat, maar ook dingen die je nog niet hebt gebruikt of die zijn stuk. Tá net bom chance, mas o sushi grof tá para temporada e grátis. Want in die periode komt grof wel gratis langs. Anteriori, não por coetur, e costan quebrar. Televisão com porta quebra, stof, com tramas, bota saca tudo pone para fora, não tá bai com ni. Ze kunnen alle spullen die niet meer goed zijn, die stuk zijn, die kunnen ze meenemen. Pero assim, nós tá mira, que tem hora assim, nós tá acumular, tem coisas em casa, de coisas tá vira hopi. Maar zo zien we dat we dingen bij elkaar sprokkelen en dat het heel veel worden. Que men tá importante para o beone, verdade, mo caso um grote beurt. Dus het is belangrijk om dan ook een grote beurt te doen in uw huis. Paso cozinha, porta bota queda compra baki, logo baki as coisas vai para trás, mas ah, tá mas perder, bolha compra mais pone. Ja, want in de keuken soms heb je een bakje en dan is hij naar achteren gegaan, maar dan koop je nog een nieuwe. Anto assim, bota queda acumular baki e mais baki, glas e mais glas. En zo verwerf je zoveel dingen, glazen op glazen en bakjes op bakjes. Pero ora durante grote beurt assim, Maar tijdens de grote beurten, bota saca turcos voor die aanrecht, saca turcos voor die kashina. Anterior bo por mira bon kiko botin kiko notin. dan kan je alles vanuit het aanrecht en in de kasten weghalen en dan zie je wat je hebt en wat je niet hebt. Kiko kibra, Wat stuk is geraakt, por bordo benta afo. die weggegooid kan Of ta worden, kiko botin double, of wat je dubbel hebt, por regalar e bendicionar outro dat je ainda. een ander kan zegenen. Anto assim, ora ma pensa, esse En toen ik dat dacht, ora me estava preparando, toen ik in de voorbereiding was, anto me di assim nós me se vai assim também de nos vida. dacht ik, zo moeten we ook doen in onze levens. So den 1 Coríntios 6, nos porquê, In 1 Korinthe 6, versículo 5. vers 15. E nana é palavra de Deus tabisa nós. Daar zegt het woord van God ons. Boso no saco, boso curpa nang, ta membro nang de Cristo, Weet gij niet dat uw lichamen leden van Christus zijn? que me anita sumamente importante Dus het is heel belangrijk para nós que nos curpa ta templo do Espírito Santo. dat we weten dat onze lichaam een tempel van de Heilige Geest is. Anto, ma para quieto e pensa. En ik stond stil en ik dacht, Me di, bosa tem hora verdade, nós está para quieto na tour e coisa de pafo. en ik dacht, we kijken naar alles van het buitenkant. Nós está preparar para tour e lo qual que nós está mira, que nós ouve não. We voorbereiden ons voor alles wat we van onze ogen zien.
Pa sombra, ata, ese inke da bom. Want dat is niet goed. E cortina da bom. De gordijnen zijn niet Daqui goed. ko ina tabay bisa. Wat zullen de mensen Ta kung zeggen? ina tabay hanyeli. Hoe zullen ze dat vinden? Anto nos nota para quieto na nos mis tempel. En we staan niet stil met onze eigen tempel. Paso tim momento, Want bepaalde momenten nos mis te bangasi grote beurt de nos vida, de nos tempel. moeten we een grote beurt doen in onze leven en in onze tempel. Paso nos tempel si Espírito Santo tabing habitat dentro. Want als de Heilige Geest in ons woont, E ahorita ora para nos para quieto e evaluar. en dan is het tijd om te evalueren. Pasaka fo, Om uit te halen tu recos nang kuta kibra, alles wat stuk is, e cos nang kuno salaga acumula, alles wat we hebben toegevoegd, tu recos nang kudor di ayanang, alle dingen die we tijdens jaren no sundil kunang. hebben we niet mee gedeeld. Me por para quieto e pensa, por ejemplo, Ik kan stilstaan en denken, falta de amor. tekort aan liefde. Nos por para quieto e pensa, tinhora, We kunnen denken en nos tem rechazo que nos está cana com ele. een afwijzing die we mee lopen. Tinhora, algo que para vira as rencor. Soms dingen die bitterheid zijn geworden. Anto tu resakinang, tiki-tiki no sa pone kosa ribanang, sigi acumula. En we hebben dingen erop gezet en we hebben het blijven opstapelen. Anto nos no adil ias grote beurt, ding nos mes, de nos tempel. En dan hebben we er niet mee gedeeld en een grote schoonmaakbeurt in onze tempel gedaan. Que meni durante die parte di ceia prepara. In een deel wees voorbereid Com nos lampinan acendi, met onze lampen brandende. ta ora também para nos pôr para quieto e atender com cosnan, tem anos que nós está canando com ele. Dan is het tijd om dingen mee te dealen dat we met jaren mee hebben gelopen. Anto ta pensei, nós necessitamos que na final, Daarom moeten we weten dat aan het einde Cristo não está bem para casnete. Christus komt niet voor een nette huis. E não está bem para bo cortina que tu bo cosan tá em place. Hij komt niet voor de gordijnen en alles die op zijn plek staan. Tu recosna eta passageiro. Al die dingen zijn van voorbijgaande aard. Nanta be queda atrás. Ze blijven achter. Kiko siki Cristo tá bem pé? Wat komt Jezus Christus ervoor? Pa iglesia. Voor een gemeente. Sin mancha, sin ploi. Zonder plek of plooi. Que menita na momento para nós bang evaluar e hace grote beurt com nos mes. Het is tijd gekomen om te evalueren en een grote beurt te maken met onszelf. Anto tinhora e por acidolo. Soms kan het de pijn doen. Hope bia. Heel Eta vaak acidolo. doet het pijn. Paso tinhora ta costan ku boting anos ku bok stel uit. Want er zijn dingen die je heel veel jaren hebt uitgesteld. Nanga ya raiz. Ze hebben wortel gekregen. Anto e raiz nem pa ora boba se bij koba sakanam pa fo. En die wortels die je eruit moet trekken, Eta toma tempo, soms neemt het tijd, pero eta acidolo maar também. het doet ook pijn. Pero nos mesebang ta consciente e trata de haciele. Maar we moeten bewust zijn en het te doen. Paso Cristo ta bini pa iglesia ku ta prepara. Want Jezus komt voor een gemeente die voorbereid is. Anto timbia nos ta mira ku ora nos mese prepara pa turot un kos. En soms zien we als we voor alle anderen voorbereid zijn, Nos ta ciele asina ku tanto gozo e animo. we doen het met blijdschap en animo. Ora pa mese bij limpia casa sine. Als je een grote schoonmaakbeurt moet doen, Bo porque da dia ding dia fo. je kan dag in dag uit, Te a noite lat. tot 's avonds Ta laat limpia. aan het Lanta schoonmaken. me hinta começa gozo smile riba bocara. Je komt in de ochtend met dezelfde Baibo trabalho. smile en je gaat naar je werk. Maneira nada passa. Bola Alsof pinga niks tarde is riba gebeurd che. en dan kom je weer verder. Pero ora nos mese bam preparar e saca e assim e grote beurt de nos vida. Nos ta queda que mesmo smile riba nos cara e. En als we nu voor onze leven de grote schoonmaakbeurt moeten doen, blijven Paso we met timbia e dezelfde cos nota smile. sinti dushi. Want soms is het niet lekker. Ku ora pastora nota algo, Dios abisele algo, então ela bem papia cubo. En toen de pastor heeft
iets opgemerkt en God heeft tot hem Ando gesproken en hij tabi spreekt tot tem jou. algo din bobida que nós mese ban saca fora, een grote beurt. En dan zegt hij, er is iets in uw leven dat we een grote beurt moeten gaan doen. E ora si gente dan das tapa mesora. En dan blijven de tanden niet uit. Si pasó ba bosaka ba meeting ayos ke ko aqui. En dan weet je, ik heb jaren met deze ding. Mi mama sie. Mijn moeder heeft het Mami da mi gedaan. abuela ta siele. Mijn grootouders hebben het gedaan. Pero também nos hábito e nos costumes nang Maar soms onze gewoonte. no ta tur ora ta esum ku ta quadra que palavra de Deus. Is niet altijd wat in het woord toekomt. Astor nos mira de nos costumes nang de limpia. Zelf in de gewoonte van schoonmaken. Ami ture costume na imalaga atrás. Al die gewoontes heb ik achtergelaten. Mas me permitir Cristo donami costume, hábito novo. Want ik heb Jezus Christus toegestaan om een nieuwe gewoonte op te bouwen. Hábito que ta quadra com sua palavra. Een gewoonte die naar zijn woord uitkomt. Comenta bem cos dispa vizinha, wag dispa. No. Ik ga geen dingen doen zodat de buren zien. Nee. Mita si grote beurt ora Dios bisa mi awote tempo ta war mita si. Ik doe grote beurt wanneer de Heer zegt, doe het nu. Minta si pa fin di anya ku fiesta ku família. No. Ik doe het niet aan het einde van het jaar voor familie en kennissen en zo. Anto assim também nós me está atento para sa kiko Dios ta bisa nos ku nos me se desacide je. Zo moeten we bewust zijn wat God zegt dat we er vanaf moeten zijn. Haciendo grote beurt din nos tempel. Doe een grote beurt in onze tempel. Anto esse nos meste para quieto tur dia de novo na che. En daarom moeten we daarbij stil moeten staan elke dag opnieuw. Paso mas nós está contento pa ora nos sa, ta dia na de fiesta ta acercando. Want we zijn blij, want de dagen van de viering is in aantocht. Pero agora what about ora me bisabo ku nos mese está contento pa so subinida ta acercando. Maar wat betreft als we zeggen dat zijn wederkomst is in aanzicht. Nos está klaar e prepara. Zijn we gereed? Nos een grote beurt de nos tempel Hebben tambe. we een grote beurt in onze tempel ook al gedaan? Paso ma ora tabini. Want wanneer hij komt, E tabini pa iglesia manera mabisa. dan komt hij voor een gemeente zoals ik al heb gezegd. Madura, Volwassen, klaar, prepara. klaar, gereed. Com preparar de dia e a Die noite. voorbereid heeft van dag en nacht. Maneira nossa mira, ora nanta preparar e guarda ribe e chão de Lucas. Zoals we in Lucas hebben gelezen hoe ze op de Heer wachten. Com ora e chão da bol bebek de e fiesta de casamento. Wanneer de Heer terugkomt van de bruiloftfeest. E disbati, Als hij klopt, nang meseta klaar para e nang pahabri pe mesora. dan moeten ze klaarstaan om voor hem open te doen. Anto timbiata parse maneira e pastor na kita pone hope pressão ribe. En soms lijkt het alsof deze pastors heel veel pressie zetten op mensen. Pero malesa de mi Bijbel den Lucas mes. Maar ik heb in mijn Bijbel gelezen in Lucas zelf. Eta papia akinana metabelese. Hier spreekt hij van For de 27. Lucas 2, for de 27. Lucas 12 vanaf 27. Eta bisa considerar ele nang kung nang ta cresce e nang nota traha mata kurpa ni nang nota hila mamita bisa boso kuni Salomon den turso gloria notaba tabisti maneira onde esaki nang mas de tal maneira Deus tabisi e yerba nang di sabana qual awetei e mayang tawarutira den forno quanto mais lo bistiboso, quanto mais lo soro para nós, o gente não de pouco fé, e não busca que o boso lo come ou que o boso lo bebe, nem sigue e não sigue preocupar. Passou bature coisas não aqui, e na zona de mundo tá busca com diligência, mas boso tata sa, que boso tem mestre de coisas não aqui, mas busca su reino. E coisas na aqui lo ordo añadi na boso. Que mendi, ora nós também preocupar e busca para nós por limpia
purificar, teno nos tempel limpi. Als wij bezorgd maken, maar we moeten onze tempel schoonhouden. Busca com nos pabai conta outro alma de Cristo. Zoek een manier om een andere ziel te vertellen over Jezus. Anto Dios lo soro pa nos e añadi tur elo qual con nos ti mester na nos di mes. God zorgt dat wij al het andere vanzelfsprekend krijgen. Que mendi tiora nos ta preocupa pa sina tanto cos. Soms maken we ons zorgen voor zoveel dingen. Cos dan kuta pasajero. Dingen die voorbijgaande aard zijn. Inverti asina tanto sen. Heel veel investering doen. Ten cos dan kuta bai kami da mot tabay come nang frus nan ta kue nan ta kaba na nada. Dingen die moord of roes meepakken en dat ze uiteindelijk niks meer zijn. Anto elo qual cusi lo mese sigi pa vida eterno. Maar wat er voor eeuwig leven moet blijven. Nos ta tambalia e nos ta duda e nos ta hasi elo qual kumester hasi We wankelen en twijfelen en doen niet wat we moeten doen. Pasoma si nos vida, nos alma, me se llega, seca nos tata, nos creador back. Want als onze leven, onze ziel aan onze schepper moet komen. Si nos saco e venida de Cristo ta cerca. Als we weten dat de wederkomst van Jezus dichtbij is. Ando si nos ta stima, pa mira e venida En als we ervan houden om de wederkomst te zien. Nos lo hasi mucho más tanto. Zullen we veel meer doen. Mucho más tanto no nos lo preparamos mes. Veel meer moeten we ons voorbereiden. Que pare dia nang kuting densi man ko nos mes bini na e casa aqui. Die paar dagen die we naar dit huis moeten komen. Nos lo bisa pastor, eigenlijk pastor ta tour dia nos mes te di mehin ta te tardi. Dan moeten we pastor zeggen we moeten Contra elke dag noche, komen van dag sigite tot marduga. nacht. Tot in de ochtenduren. Pasoma nos que equipanos mes. Want we willen ons toerusten. Pa ora e venida llega. Wanneer de wederkomst is. Que trompet nan slupla. Wanneer de trompetten. Kubota para promede en fila. Dat je de eerste in de rij zal Pabai staan. kubo creador. Om te gaan met uw schepper. Antoore ta ora pa nos para quieto iwa. En dan is het tijd om stil te staan en kijken. Kiko te kosnan kunos mese desasi voor die nos tempel. Wat zijn de dingen die we vanuit onze tempel moeten wegzetten? Kiko te kostan kuta stroba nos kuta laga nos trompeka cada vez de novo. Wat staat er ons in de weg en die ons elke keer doet struikelen? Pa nos por entregar esa aqui na Dios. Om deze te geven aan de Heer. Anto pa nos por pone nos vista. En zodat onze zicht Riba e venida. naar de wederkomst zal E ora zijn. nos lo non tin tempo. Dan hebben we geen tijd. Pa sinta wat aqui que sunga bisti. Om te kijken wat de ene heeft gedragen. Taki que sunga papia. Wat heeft die ene gezegd? Taki ko pastor ta boleta bisa ta bosa meseteia trobe Wat na zegt pastor, jullie servicio moeten oração. er ook weer zijn bij gebedsdiensten? No, Nee. pastor, nos lo estima de ting e palavra. Nos lo estima de así e lo cual está correcto de vista de Dios. We zullen Nos lo houden- estima y lo tiene angelo e deseo En de- para nos haya más y más y más de Dios. Verlangen om meer en meer van God te hebben. Que me está algo sumamente importante. Dat is heel belangrijk. Que nos me sea así. Dat we moeten doen. Anto timbi ahora me entiende En e lo soms- cual nan kuti ora nanta comenta. En soms wanneer ik hoor wat ze zeggen. Anto me mira e vision que Dios aduna e casa aqui. En dan zie ik de visie dat God aan deze huis heeft gegeven. Me deve ser Senhor danki. Dan zeg ik, Heer, dank u. Pa sombra me não abini para começar com club. Want ik ben niet gekomen om een club Tem op te richten. suficiente club, tu sorte club Er zijn caba. zoveel clubs al. Pa se tu sorte co social. Om alle sociale dingen te doen. Anto nos ta lubida. En we E vergeten binida nos me se stimele e dat de- angela para nos llega de presença de Deus. Dat de wederkomst dichtbij is en dat we in aanwezigheid moeten zijn van Deus God. dona nos dona casa que é visão de halsa nos Rei e Salvador Cristo Jesus. God heeft ons de visie gegeven ons onze koning te verheven. Anto esse nos está ensinando e romana. En dat leren we onze broeders en zusters. Também é visão também para nos edificar e equipar e creyente não. Om toe te rusten de gelovigen. Esse também nos está sendo durante doen we toda a ook. Bíblia estudo e oração não.
gedurende de Bijbelstudies en gebeddiensten. Ajuda a preparar adorador não kuta adorar em espírito e verdade. Leer aanbidders die in geest en in waarheid aanbidden. E na nós está canando para nós seguir by de direção e. Daar wandelen we in om in die richting te gaan. Paso ba ora nós by com nós ta se nos tata. Want wanneer we bij onze Vader zijn, Ta adoração lotin de dia e a noite. dan zal er aanbidding zijn dag en nacht. Ta halsa nos lo que da halsa nos rei e nos salvador. We zullen onze Heer en Koning aanbidden en Que verheven. mendi, ora po bem igreja, mi não tem tempo para nós ainda se social. No, Dus no, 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 wanneer we no. naar de gemeente komen, hebben we geen tijd om sociale dingen te doen. Nós tem tempo para ler essa palavra pabo. We hebben tijd om de woord te Explicar lezen. como para biba mais mio com a família. Uitleggen hoe beter met uw familie om te gaan. Explicar como portar exemplo para a comunidade. Uitleggen hoe je een voorbeeld kan zijn in de gemeenschap. Para outro ainda por mira e Zodat- Angela para receber el qual ko abotin dembo. Zodat anderen het zien en verlangen om te krijgen wat jij in jezelf hebt. Essa é o qual que nós fazemos durante die tour e serviço na. Dat is wat we doen gedurende alle diensten. Para nós porta klaar, Zodat we klaar kunnen zijn sem mancha e sem plooi. zonder smet of plooi.